Ja, de vakantie is voorbij, beste lui, toes, kijkers van TV11. En we beginnen natuurlijk weer met een geweldige actie die gaat plaatsvinden in het Midden-Limburgse. En ik heb neven me zitten Han Daniels. Han, hoe komt Han eigenlijk vandaag volgens mij? Van Johan of Han? Het is van hem naar Schenk. Oh ja? Ja, en dat was opa. Han, we zitten bij de juniorkamer, noemde we dat vroeger, maar dat heet er vandaag anders, geloof ik, of niet? Ja, juniorkamer, ze noemen het beide. Het heet ook JCI. Het komt erop neer, we zijn een netwerkclub van nu tot 40 jaar. 40 jaar dan moest het roet. Maar netwerkclub, dat klinkt altijd zo oudbollig en dan ga je het altijd over handel doen. Daar zijn we gar niet mee bezig. We zijn een beetje bezig met een beetje leren en plezier. Ja, het netwerk is heel belangrijk, zeker als jonge lui, jongereen. Het zijn meestal ondernemers, neem ik aan. Ondernemers of ondernemende lui? Oké, prima. En nu heb je natuurlijk ondernemen van alles. Je hebt al een keer gedaan voor het Toon Hermanshuis, kan ik me herinneren. En ook een keer voor, even denken, waar waren het ook weer, Linda? Vorig jaar hebben we Linda Foundation gedaan. En daarvoor? Schoolzwemmen. Hebben we een keer voor een aantal scholen in Remeung hebben we het eigenlijk betaald. Omdat de gemeente daar zich terugtrok. Dan ken ik me die discussie herinneren. Omdat dat een x-aantal scholen voelden zich tekort gedaan. Want je had natuurlijk een paar scholen geoormerkt waar je zag, die kunnen het beste gebruiken. Ik kan me dat herinneren. Dat was, maar daardoor had ik wel zelf op de kaart gezet. Want als je gaat thuis, wat de discussie oplevert, is dat natuurlijk zo'n. Nou ja, een beetje in de media komen, dat is altijd goed. En of dat nu positief is of af en toe dubieus, dat maakt niet zo veel uit. Maar dat was niet dubieus. Het was goed bedoeld allemaal, maar het kost natuurlijk ook niet voor alle scholen in het Remeungse. Maar nu heb je een nieuw idee. En ik zie die leegglazen staan. En die leegglazen die hebben allemaal een spreuk. En daar begint het eigenlijk met schele wazel verkopen in een spreuk. Door Velke bedacht, die staat op het glas. Hier heb ze een glaas bij dicht staat enne, oog enne. Enne, oog enne. En dan hebben we aan deze kant nog, het zijn weer verschillende glazen, dit gaat ik. Nee, dit gaat mij. Ja. Dat is natuurlijk, dat vind ik leuk. En het één glaas is wat tunktig. Nou, de Remeungser kan het natuurlijk niet zien. En dat staat ook op mijn viltje. En hoe bekom ik al automatisch als ik glazen heb? Een mooi, sierlijk beerglaas. En ik heb het over viltjes. Dan gaat heel gek zo. Je gaat ten behoeve van jongeren gaat je dadelijk beer verkopen. Dat klopt. Het goede doel is Kids Beest. Dat is ook weer een organisatie die voor jongeren opkomt, die uit huis geplaatst zijn. Of die in het verleden in een toesituatie geweld hebben metgemaakt, seksueel misbruik. Door gewoon voor het verdoen. En wat gaan we doen? We hebben net als eigen beer gebrouwen. En dat hebben we gedacht, wie kunnen we dat dan ook een Remeungs karakter geven? Want we zijn natuurlijk wel Remeungs of in ieder geval Midden-Limburgse lui allemaal. En daarom hebben we gekeken, wat karakter kunnen we daar metgeven? En zo zijn we ook op die spreuken gekomen en die beerveldjes. En dat beer, dat heet? De blonje rekel. De blonje rekel, ja. Nou Bert kan het natuurlijk niet, want een rekel was vroeger een voelig, een er tegenaan. En de knie noemde het ook een rekel. Ook een rekel, ja. Het is raar als we rekels gaat dat veer nu aan tafel zitten. Maar ja, ja, nee, blooit in. Nee, dat ook. Maar nu heb je dat beer, dat werd dan aanstaande zaterdag, werd het op de markt gezet. Daar hebben we hier nog geen glazen bier. En een stevig glaas bier. Het is gebrouwen ergens in Weert, heb je begrepen? Ja, we hebben gekeken wel een Midden-Limburgse broer. Het is een saisonbeer, een blond beer. 4% alcohol. En we gaan het komende zaterdag is op Hop van Zegen, beerfestival voor de EC. En daar mogen we pas het eerste flesje up. Dus vandaar dat we het nu hier met lege glazen doen. Dat snap ik. Maar nu is het, er zitten meer doelen achter. Je gaat de blonje rekel, die komt op de markt. Maar de blonje rekel werd ook straks verkocht als een relatiegeschenk. Of dat werd ook verkocht voor ondernemers die zeggen, nou ik wil mijn personeel met die feestdag een leuk ding metgeven. En daar deed ik ook nog een groot doel met. Ik denk dan aan een kerstpakketje of een relatiepakketje. Want zo gaat het ingepakt weer, neem ik aan. Ja, het wordt verpakt met 5 flesjes beer. 1 glaas en een spreuk naar keuze. En dan de verviltjes met de verspreuken. En dat wordt in een mooie geschenkverpakking gestoken. En wat dus voor zichzelf natuurlijk kosten? 16,95.
En het is voor zichzelf of inderdaad als een kerstgeschenk of een relatiegeschenk weg te zetten. En we hebben ook gemerkt dat er een behoefte is door bedrijven om het dan neven iets weg te geven, dan ook natuurlijk nog een goed doel te steunen. Want eigenlijk al het geld gaat ook naar Kidsbase. Blijft niets van bij ons zitten. Dus om alle 40 glazen bijeen te krijgen, zal ik 4 pakketjes moeten kopen. Ja, dat is waar. Of in een gezin zeggen we, jongens, we kopen ze allemaal zo'n pakketje en hebben we allemaal ons eigen glaas. Juist, dat is waar. En dat is natuurlijk ook leuk als collectors item om het te sparen. Ja, het collectors item, dus zeggen ze het al. Er zijn een hele hoop mensen die vinden het geweldig om een nieuw soort beer ook gewoon op een rekje te hebben staan. Hè. Die besparen al dit soorten beren. Ik ken er verschillende in het Romeintje, dus rekelen hebben ze nog niet. Hè. Dus dat moeten ze zorgen die voor de eerste zijn. Zeker, start de vuurverkoop. Het is sowieso een gelimiteerd product. We hebben gezegd, we laten hem eenmalig brouwen en daarna stoppen we ermee. Dus daarna zijn de glazen ook niet meer te krijgen. En zaterdag start dus de vuurverkoop. En de eerste, wanneer de pakketten beschikbaar zijn, is 24 september. Dan moet degene wat in de vuurverkoop kopen, kunnen hem dan al afhalen. En dan officieel gaat er 1 september van start. Ik zag net trouwens fout, het is 24 augustus is de vuurverkoop. En vanaf 1 september is er ook bij een aantal kroegen in Remung en bij een aantal bedrijven in Remung gewoon los te kopen, de pakketten. Nou, dat is alles wat betreft het beer. Maar nu even over het doel. Want toen zei ze net over kinderen die op een gegeven moment eigenlijk tussen wal en schip zijn geraakt. En daar hebben ze ook een benaming voor, dus een stichting voor, of wie is dat? Ja, dat is eigenlijk Kidsbase. Dat is inderdaad een stichting. En die staan in nauw contact met de gemeentes hier in de buurt. En die inventariseren, oké, waar zijn de probleemgezinnen? Waar zijn kinderen die uit huis geplaatst zijn? En ze ondersteunen die kinderen niet met geld, maar ze doen er of leuke activiteiten van. Of ze betalen een keer de kapper. Of ze kopen een fiets. Eigenlijk net wat nodig is. En dat vind ik veel leuk om het eigenlijk ook aan zo iemand de opbrengst ten goede te laten komen. Goed, nu heb je een gezelschap van pakkenweg, mannen 24, dames en heren, allemaal onder de 40. Toen mocht er 20 jaar mee gaan, begreep ik. Maar allemaal onder de 40. Maar wie komt zo'n verzoek bij je terecht? Wie komt zo'n verzoek? Want het komt toch niet zo uit de lucht vallen. Of is iemand vanuit tegen gedacht, hey, ik heb een goed doel gezien en dat liep je wel gaat voor de juniorkamer. Of wie gaat dat? Ja, we proberen eigenlijk ieder jaar te kijken wel een lokaal goed doel. Dus wat hier de regio ten goede komt. En verzoeken dan zelf ook welke goede doelen hebben ondersteuning nodig. En ook om daar ook een beetje in af te wisselen. Vandaar ook dat we het Tote Hamershuis, Linda Foundation, allerlei verschillende goede doelen eigenlijk hebben gehad. Nou, dat vind ik wel heel bijzonder. En ook natuurlijk respect voor het feit dat je dat doet. Want uiteindelijk krijg je natuurlijk ook een kick ervan als het moet slagen. Als het een succes is. En je kunt het goede doel een behoorlijk bedrag overmaken. Waardoor dat het ook zin heeft dat je het gedaan hebt. Dat betekent natuurlijk toch wel een stuk showers zit, of niet? Ja, we zijn er eigenlijk al binnen 3/4 jaar actief mee bezig. En dus u doet het verleden dat het heel leuk is om uiteindelijk die bijdrage te kunnen doen. Dat is ook bij het schoolzwemmen, wie enthousiast die kinderen dan zijn. Maar dat is ook de mensen die geholpen werden bij de Linda Foundation, wie enthousiast die kinderen zijn als ze zo gaat krijgen. En dat duidt zich dan goed, want uiteindelijk zijn we in staat om dat terug te doen voor de samenleving. De juniorkamer is leuk om te doen, want uiteindelijk draait het natuurlijk om gezelligheid en netwerken, wat ze straks zag. Maar het is ook leuk om iets voor de samenleving terug te doen. Ik moet zeggen, met dat zwemmen heb je gedaan, dat was eigenlijk een signaal. Dat is een soort kruisbestuiving, want uiteindelijk heeft de politieke Romein besloten dat hij binnen elke show moet kunnen zwemmen. En dat heb je dan ook bereikt met uw actie. Hè? Je hebt gezegd, we selecteren een paar scholen, maar uiteindelijk is het zo dat het weer helemaal rechtgetrokken is en dat dankzij de juniorkamer dat zwemmen in een andere beeldrijk is gekomen. Hè? Hey, zwemmen moet wel iedereen kennen. Arm of riek, iedereen moet zwemmen kunnen leren. Dat is heel belangrijk. Als we vandaag op vakantie gaan, is het natuurlijk wel zo dat die kinderen die ze bieden hebben ook kunnen zwemmen. Nu doe je dit weer. En dat gaat natuurlijk ook weer een soort kruisbestuiving zijn. Want dan zeggen ze, is dat nu eigenlijk nodig? Dat een particulier initiatief moet zorgen dat kinderen nu net dat beetje extra wat ze niet hebben, kunnen krijgen. En dat geeft misschien ook weer een bepaalde
doelstellingen. De Rijkel weet dus daar ik om af en toe goed kijken. Ja, hij is eigenwijs. Ja, hij vindt wind op. Hè. Maar dat vind ik wel knap dat je daar steeds doet iets komt wat eigenlijk ook wel dan boekdelen spreekt. Ja, ik denk dat dat ook een beetje het doel is van ons om te kijken van hoe kunnen we aan bijdragen. En de bewustwording van de mensen dat niet iedereen, als ik dan voor mezelf spreek en misschien ook voor dich mag spreken, kennen we die situatie niet. Hebben we dit nooit metgemaakt dat we in een situatie zijn van huiselijk geweld of seksuele of drugsgebruik door elders. Maar ik denk dat het een bewustwording is dat er wel genoeg kinderen zijn die daar wel mee te maken hebben. En uiteindelijk willen we toch dat iedereen in geluk en in vrede eigenlijk opgroeit. Groot initiatief, respectvorig initiatief. Ik zou bijna zeggen, door al die mensen van het gezelschap de groeten. En zeg dat het zeer gewaardeerd werd in de gemeenschap en in de mensen en de boete. Succes daarmee. En ik zou bijna zeggen, Lu, als je zo'n glaas wilt hebben, hè, hier staat nog op, schele wazel verkopen en bij hand staat erop. En Ogenne, zou ik bijna zeggen, Ogenne. En dan koop ik zo'n setje 6,95. Aanstaande week, zaterdag, bij de EC werd het geïntroduceerd. De volgende week is het te koop bij verschillende cafés, maar ook bij verschillende drankhandelaren. En op internet. En op internet. En je steunt dan met een goed doel. En door een dikke compliment aan de juniorenkamer. En Han, ik zou zeggen, ben je voorzitter of ben je eigenlijk? Nee, wel van de commissie, maar we hebben ieder jaar een andere voorzitter. Oh, dat werkt goed. Dan maak je zich in de voorzitter krijgen. Je werd zo gewoon aangewezen, neem ik aan, of niet? Ja, maar dat is ook weer een leerproces, hè? Dat is een leerproces. Succes ermee, hè, jong. Dank je. Ik zou zeggen, laat het goed gaan. Hè. Op de Blonje Rijker zal ik bijna zeggen. Dit was TV11, de eerste week na de vakantie. We zitten nu weer elke week. We hebben een lijstje van thema's. We moeten er ook een paar gaan zeggen, ja sorry, maar het lukt even niet. Maar als je denkt over 4-5 weken, als het weer een beetje rustiger werd. Ik heb een leuk thema voor TV11, voor Banken met 3. Dan laten we dus horen. En je weet het, verzin eens op TV11, want daar zuus het zichzelf.